snitch direct, bro. Ik snitch direct. Waarop mensen, ik ben Sontje van Gebroeders Wolf. En we staan vandaag weer in Masilo. Dit keer bij de OAK Festival. Met namen zoals Caché Royal, Rudy Lima, Donga en nog heel veel meer. Je ziet het al, mensen beginnen een beetje binnen te komen. Dus we gaan ze even lastigvallen vanavond weer. Check it out. Hi mensen, ik sta hier naast Rouge Banks. Rouge Banks. Rouge, ik heb een paar vragen voor je. Ten eerste, hoe eerlijk ben je? 100%. 100% eerlijk. 100%. Oké, ik ga je eerlijkheid even testen. Ja? De eerste vraag. Stel je betrapt in dit geval de vriendin van je mattie met een andere boy. Ja. Wat doe je dan? Vertel mijn homie toch. Huh? Dat is de brocode. Ja? Dat is de brocode. En wat als hij boos op jou wordt? Hoe moet hij boos worden omdat ik eerlijk ben? Je bemoeit met hun zaken. Nou pa, dat is dan aan hem. Maar ik hou me aan de brocode. Als hij boos wordt is hij een bitch. Klaar. Dus die risico ga je nemen gewoon dat jullie... Tuurlijk, ik ben real. Zolang ik real ben, draai ik real. Zo ben ik. Oké, ik heb de volgende vraag. Wat is het ergste wat je ooit tegen je ex hebt gelogen? Dat ik niet wist waar ze mee bezig was. Dat je niet wist waar zij mee bezig was. Ja, Maar je wist het wel. ja. Waar was ze mee bezig? Veel. Huh? Veel te veel. Veel te veel. Zoals? Ja, broer, dingen die niet moeten gebeuren, maar je weet toch? Je wist het, maar je deed alsof. Ja, ik denk Waarom? het Voor je eigen best. wel. Soms moet je doen alsof je bloed neust. Oh, ja. Alsof je neus bloedt. Soms moet je wegkijken. Snap je? Dat denk ik. Ja? Ik heb nog een vraag voor je. Ik ga even spieken. Ja. Mag je partner alleen uitgaan van jou? Tuurlijk. Ja? Sowieso. Ook billen shake parties en zo. Tuurlijk. Ze weet wat ze moet doen en wat ze niet moet doen. Ja? Tuurlijk. En weet je wat het is? Alles komt uiteindelijk boven water. Maar hoe laat moet ze dan weer thuis zijn? Ze heeft geen tijd om thuis te zijn, joh. Weet je wat het is? Als hij om 3 uur thuis komt en ze is Spaantje, gaat ze mij wakker maken, dan ben ik moe. Laat mij gewoon slapen. Kom maar om 7 uur thuis. Dan slaap ik uit. Tot 7 uur. Ja? Mag jij alleen uitgaan van je... Ik ben hier solo. Ja? Ik ben hier solo. Ik ben hier solo. Je weet het toch? Je hebt niet gelogen dat je moest werken, toch? Nee. Ze weet. Ik ben hier solo. Ja? Oké, thanks man. Ja? 100. Geniet van Ik zit hier naast. Jenny. Naast? Jenny. Jenny. Jenny, ik heb een paar vragen voor je, ja? Is Laat me als eerst beginnen. Hoe eerlijk ben je? ligt eraan wat de vraag is. Nee. Hoe eerlijk ben je in het algemeen? Oh, ja, eerlijk. Wat is het ergste leugen wat je dit jaar hebt verteld? Maar ik lieg niet. Echt. Dat is al een leugen. Nee. Wat is het ergste leugen wat je dit jaar ooit hebt of tot nu toe hebt verteld? Dat ik op tijd zou zijn en ik was niet op tijd. Ik geloof je niet, maar oké. Mijn volgende vraag. Wat is een geheim? Of wat is iets? Wat is de ergste leugen wat je ooit tegen je ex hebt verteld? Of aan je ex? Dat ik met iemand was waar ik niet mee was. En waarom was dat de leugen? Ja. Je was met iemand anders met wie je niet moest zijn. Ja. Oké, ik heb nog een vraag voor je. Ik ga even spieken. Juist. De volgende. Stel je betrapt je beste vriendin, haar partner vanavond met iemand anders. Ja? Wat doe je dan? Haar zeggen. Je gaat haar coachen. Ja. En wat als ze boos op jou wordt? Is haar zaak. Zolang je hebt gecoacht. Ja, haar vriend geen vriend, niet die van mij. Ja, maar waarom bemoeien? Maar als ik het niet zeg, dan ben ik een slechte vriendin. Waarom? Want als het andersom is, zou ik ook willen dat zij mij zou zeggen. En jij zou niet boos worden. Op hem, niet op haar. Maar wat als zij boos wordt op jou? Dat is haar probleem dan. Maar jullie krijgen beef. Omdat je je mond voorbij hebt gesproken, is eigenlijk jullie vriendschap stuk. Ja, maar dat is niet erg.
Dat vind je niet erg, als je maar eerlijk Ik bent. ben eerlijk geweest, ja. Ja? Ja. En wat als je die partner ook, als je ook daarmee goed bent, bevriend? Ik zeg haar nog steeds. En andersom? Stel Ik ga niet voor hem. je betrapt je beste vriendin met iemand anders. Ga je die partner ook zeggen? Nee. Waarom niet? Je bent toch eerlijk? Is mijn beste vriendin. Nee, dat is anders. Dat is anders. Waarom? Wat maakt het anders? Mijn loyaliteit is bij mijn beste vriendin. Snap je? Niet bij hem. Ja, maar je bent eerlijk. Ja, tegen mijn mensen. Ga je je beste vriendin wel coachen van, hé, wat doe je? Ja, dat wel. Ik ga haar wel gewoon zeggen van, nee, het hoort niet. En ik heb niks gezien, maar weet toch, let op wat je doet. Oké, goedenavond. Ik sta hier met? Sorry? Met wie sta ik hier? Je naam? Destiny. Leslie? Destiny. Oh, Destiny. Ja. Sorry. Destiny, mensen. Camera's daar, hè? Wat is jouw grootste leugen wat je dit jaar aan iemand hebt verteld? Dit jaar. Leugen. Ik zeg heel eerlijk, ik ben echt recht voor mijn raap, man. Ja? Ja, nee, ja, nee. Je bent kind van God. Lieg niet. Nee, ja, op school heb ik gelogen dat ik ziek was. Dat je ziek was. Ja. Oké, maar voor de rest, je liegt niet tegen je vrienden. Nee, ik zeg echt eerlijk wat ik denk. En daarom kunnen veel mensen ook niet met mij. Ik ben echt eerlijk. Heb je een vriend? Ja. Ja? Hij staat hier. Ja. Oké. Stel voor. Hey, laat me dit vragen. Mag hij alleen uitgaan van jou? Ja, hij is gisteren alleen uitgegaan. Ja? Ja. Het maakt niet uit wat voor feest. Nee. Nee? Nee. Het is een schuurvisser. Schuurvisser, maakt me niet uit. Hoezo laat je hem gaan? Hoezo laat ik hem gaan? Kijk, Hoe lang gaan jullie met elkaar? bijna 2 jaar. 2 jaar. Vertrouwen is er al. Ja. Ja? Ja. Vertrouw hij je ook? Ja. Mag je alleen uitgaan? Ja. Schuurvisser. Ja. Oké. Stel voor je ziet een meid die begint opeens te dansen voor hem. En hij staat daar alleen maar, hij doet niks. Moet hij niet weglopen? Zo. Nee, zolang hij er niet tegenaan gaat staan. Weet je, ik heb het vaker meegemaakt terwijl ik er ben. Snap je? Dus kijk, het is ons tegen de wereld. Niet zeg maar wij tegen elkaar. Snap je? Dus als ik weet waar hij op is, dan waarom moet ik me druk maken om wat iemand anders doet? Snap je? Hij weet hoe het zit. Vertrouwen is er ook. Sowieso. Ja, ik ben echt eerlijk. We praten ook echt veel, dus nee, dat maakt niet uit. Volgende vraag. Stel voor je betrapt een vriend van je vriendin. Ga je het haar vertellen? Ja. Geef je hem niet de mogelijkheid om zelf even... Ik ga het hem zeggen, maar als hij het niet doet, ik ben ook gewoon eerlijk. Ik ga hem zeggen dat ik het haar ga zeggen. Zo ben ik. Wat ik net zei, ik lieg niet. Ik zeg je gewoon, hé yo, ik ga haar zeggen en dan is het aan jou wat je gaat doen. Kijk, als je tegen mij zegt, ik ga haar zelf zeggen, dan wacht ik af. Tuurlijk, het is niet aan mij om als eerst daar naartoe te rennen. Maar doe je het niet, dan ga ik het zeker zeggen en dan ga je het weten ook. Stel voor je betrapt jouw vriendin, zij gaat vreemd. Ja, Ga je haar coachen? tuurlijk. Ja? Tuurlijk. Als zij dat ding niet doen. Nee, sorry. Ik ben wel iemand, ik zeg haar altijd van, yo, dat kan niet. En tuurlijk, het is aan haar wat ze daarna verder doet. Dus ik ben niet haar moeder, hè, maar ik ga haar altijd zeggen van, yo, dat kan niet. Tuurlijk. Je bent een eerlijke meid, dat was het. Sowieso. Ja, geniet ervan. Ja? Doei. Boys, ik zit hier naast Jael. Jarel, Jael. Jael. En jij bent? Jur, man, Jur. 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 Boys, ik heb een vraag voor jullie, of een paar vragen. Maar ik wil beginnen met hoe eerlijk zijn jullie? Ik ben een eerlijke jongen, man. Jij bent super eerlijk. Ja. En jij? Je zegt het niet met je chest. Ja, ik ben eerlijk, man. Ik ben eerlijk. De eerste vraag voor jullie. Wat is het ergste leugen wat jullie ooit tegen jullie ex hebben verteld? Of aan jullie ex? Bro, ik heb volgens mij geen leugen verteld, man. Je hebt nooit gelogen tegen je ex. Nee, man. Ik zeg je ook, ik ben een eerlijke jongen, man. Hoi. Maar je hebt nooit gelogen dus? Nee, ik niet. Nee? De volgende vraag. Stel je voor, je betrapt je beste mattie, de vriendin hier met de andere guy. Hier nu vanavond. Wat doe je dan? Mijn beste mattie, de vriendin, Ja, zijn vriendin betrap je vanavond met de andere guy. ik snitch gewoon toch. Ik ga gewoon tegen mijn mattie zeggen wat is. En wat als die boos op jou wordt?
Op mij? Ja. Hoe kan hij boos worden op mij? Je bemoeit. Je bemoeit. No. Ik help hem. Hij wordt boos, want door jou hebben ze nu ruzie. Als hij boos wordt, is hij mijn mattie niet, man. Nee? Nee, man. Maar je zou hem snitchen. Je zou haar snitchen. Ja, zeker. Oké, je betrapt je beste mattie met de andere chickie binnen. Wat doe je dan? Ja, wat moet ik tegen... Moet ik het zeg maar dan tegen die chickie zeggen van hij is... Ik weet niet. Jij bent eerlijk. Nee, man. Ja, ik ben wel eerlijk, maar... Niet zo eerlijk. Kijk, als ze me vraagt, ander verhaal, maar... Ik ga niet uit mezelf zeggen van... Hij is met een andere chickie. Nee, man. Maar andersom, hoeft hij niet te vragen van... Kijk, ik ben niet bevriend met die chickie. Ik ben bevriend met mijn mattie, begrijp je? Stel je voor je bent bevriend met allebei. Zo. Ik ben niet bevriend met chickies, man. Dat is al een leugen. Dat is een... Huh? Je hebt net gezegd tegen mij, je bent eerlijk. Zit je hier naast mij te liggen? Ik heb geen chickie vriendinnen, man. Nee? Nee, maar alleen boys. Gewoon matties, gewoon. Ja, maar... chickies zijn niet jouw vrienden. Nee. Waarom niet? Laat me het zo vragen. Vind jij dat een man en een vrouw vrienden kunnen zijn? Nee, man. Nee? Waarom niet? Stel je voor, ik heb een vrouwtje, toch? Dan kan zij niet bevriend zijn met boys, vind ik. Ik vertrouw dat niet, man. Waarom vertrouw je dat niet? Ligt het aan jezelf? Nee, het ligt al... Ik zie heel veel dames en je raakt afgeleid, ja? Nee, man, niet eens. Ik ga je met rust laten, ja? Ja? Is goed thuis, broer. Alicia, oké. Wat is het grootste leugen dat je dit jaar hebt verteld aan iemand? Grootste leugen? Ik denk dat het goed met me ging. Maar IJssel moest ik nog kapot voor aan school doen en zo. En heb ik het net op het randje gehaald. Was tegen mijn familie. Oké. Wat heb je tegen hun gezegd dan? Ik zei het gaat goed. En ik hoef niks meer te doen. Oké. En ook op een feestje. Ja, heb je veel gedronken? Ik was nuchter. Ik zo. Kan je ook eerlijk zijn? Jawel. Maar als het in mijn voordeel is. Stel voor je zit in een relatie. Mag jouw vriend uitgaan? Ja. Het maakt niet uit wat voor feest? Nee. Zolang die maar eerlijk is van ik ga daarheen. En als hij gewoon eerlijk is van... Kijk, Cabo's bijvoorbeeld dansen met iedereen. Dat zou ik niet erg vinden. Tenzij ze zeggen van oké, weet je, is gewoon een vriendin van mij. Dan vind ik het wel cool. Hij gaat naar een Antilliaanse schuurfeest. Is moeilijk. Zo, vertel je hem niet? Ik vertrouw hem wel, maar ik zou het zelf ook niet doen. Dus ik ga er wel van uit van... Als ik met niemand dans, dan doen hun het ook niet. Oké. Stel je voor je betrapt een vriendin van je die vreemd gaat. Wat ga je doen? Ik zou haar zelf aanspreken van weet je, wees gewoon eerlijk, maar ik sta er wel buiten. Want uiteindelijk heb ik niks met die mattie van haar te maken, denk ik. Dus ik zou haar wel coachen van hé, dit is niet goed. Maar eindelijk ben ik de bad guy, zeg maar. Dus dat ga ik niet doen. Oké, je bent bevriend met beide. Eén van hun gaat vreemd. Ik zou het ook niet. Ik zou gewoon je mond houden en dan gewoon met hem blijven chillen. Uiteindelijk ben ik de bad guy, dus ik moet wel spreken in mijn voordeel. Ik zou wel tegen mijn vriendin zeggen van luister, dit is niet oké. En andersom ook. Zeg maar als ik goed bevriend ben met die guy, dan zou ik ook zeggen van luister, it's not done. Oké. Wat hun er dan aan doen, weet je, dat sta ik wel buiten, dat is niet mijn zaak. Hi, goedenavond. Ik sta hier met? Carolina. Hoe? Carolina. Mooie naam. Dankjewel. Okay. Wat is het grootste leugen wat je dit jaar hebt verteld aan iemand? Mijn grootste leugen? Van dit jaar? Dat weet ik echt niet. Schat, ik ben gewoon thuis terwijl je met vriendinnen aan het chillen bent of zo. Ja, zoiets. Hey, zeg het maar, je hoeft niet te zeggen wat ik zeg. Zoiets? Heb je een vriend? Nee, niet meer. Niet door dat dus? Nee, helemaal. Hij ging vreemd. Hij ging vreemd. Wat gebeurde dan? Hij is vreemd gegaan. Hoe ben je erachter gekomen? Op vakantie van mijn neus. Is hij alleen gegaan? Nee, met mijn familie. Hij is met jouw familie op vakantie geweest, zonder jou? Ja.
En hij is vreemd gegaan. Met wie? Met 2 toeristen daar. Apart. Hoe ben je erachter gekomen? Het was voor mijn neus. Je bent ook gegaan? Of toch niet? Ik was erbij. Ik dacht dat je... Daar. Wat deed hij? Maar wat deed hij dan? Wat is vreemd gaan? Gewoon zeggen dat hij single was. Is dat vreemd gaan van jou? Ja, tuurlijk. Snap vragen, Insta vragen. Oké. Dan heb ik een vraag voor jou, een andere vraag voor jou. Stel voor je betrapt een vriendin van jou die aan het vreemd gaan is. Wat doe je? Ja. Niks, dat is haar zaak. Ik weet niks. Zou je het leuk vinden als zij niks tegen jou zou zeggen? Mijn vriendin gaat vreemd. Ja, jouw vriendin. Maar op haar vriend. Ja, gaat vreemd op haar vriend. Dat zijn haar zaken. Ik weet van niks. Oké, stel voor zij ziet jouw vriend vreemd gaan. Stel voor je zit in een relatie. En jouw vriendin ziet jouw vriend vreemd gaan. Tegen mij. Maar dan zou je willen dus dat ze het tegen jou zou zeggen. Ja, tuurlijk. Ik zeg het ook tegen haar. Maar wat zij doet, dat zijn mijn zaken niet. Haar business. Dat is haar business. Je bent goed met haar vriend ook. Ze zijn beide jouw vrienden. Oh, dan is het lastig. Dus wat Dan doe je? weet ik het niet. Dan bemoei ik gewoon niet. Bemoei je gewoon? Niks, nee. Stel voor... Ja, wat hij doet, dan zijn dat ook zijn zaken. Dan weet ik ook van niks. Dus je houdt je gewoon je mond. Ja, ik hou gewoon mijn mond. Terwijl je weet dat het niet goed zit. Ja, maar ja, zijn alle 2 mijn vrienden. Ben je dan een goede vriendin? Ja, voor beide. Wat moet ik doen? Ja, ik weet niet. Situatie. Misschien coachen. Of van, ik heb je betrapt. Ik geef je de tijd om zelf te zeggen, anders. Ja, ik geef haar gewoon de tijd om zelf te zeggen. Hun alle 2. Ai mensen, de volgende man die hoeft zich eigenlijk niet voor te stellen. Maar doe het toch even voor de mensen die jou niet kennen. Calm down. Tuur G in the house, come on. Toerji, ik heb een paar vragen voor jou, hè? Maar ten eerste, hoe eerlijk ben je? Ligt eraan wat voor vragen je stelt, man. Ik zeg je Niet eerlijk. mijn vragen, in het algemeen. Hoe eerlijk ben je? Best wel eerlijk. Maar als ik moet liegen om er beter van te worden, dan doe ik dat ook wel af en toe, ja. Ja. Oké, wat is het grootste leugen wat je dit jaar tot nu toe hebt verteld? Ik hou van je. Ja. Ah, En vaak ook. tegen wie? Ik zeg je eerlijk, Een paar. een paar dames. Sorry. Dat spijt me, maar ja, dat zeg ik wel iets. Oké, dan mijn volgende vraag voor jou. Ja. Stel je voor, je betrapt de partner van je beste mattie hier binnen met iemand anders. Wat doe je dan? Snitch, direct bro, ik snitch. Direct. Ja? Ik zie mijn telly hier in mijn zak, bro. Direct, bro. Maar, Ik kom met camera, alles, broer. bewijs. Caught in 4K, bro. Ja, bro. Maar wat als hij boos op jou wordt? Nou wat, broer, mijn mattie, ik moet hem. Nee, je mattie wordt boos op jou. Op mij, omdat ik zijn wifi. Je bemoeit. Ja, dan ga ik er ook geven, wat je had. Dan moet hij het leren, snap je? Ja, bro. Oké. Wat is het? Hij is boos op mij, nou. Hij wordt boos omdat je bemoeit. Hij denkt van nu hebben we beef. Ja. Dan ga ik hem ook leren. Ja? Zij krijgt ook. Ja, man. Ja? Ook op HD. In 4K. Luister broer. Wat is het ergste leugen wat je ooit hebt verteld aan je ex? Niet ik hou van je, die hebben we al gehoord. Grootste leugen aan mijn ex. Ik zeg je eerlijk, het is lang geleden dat ik een relatie heb gehad, dus ik weet niet meer, maar ik zeg je eerlijk. Nee? Nee man, misschien ik was met boys of... Ja, ik weet niet man. Ik lieg niet echt. Ik zeg je eerlijk. Echt niet? Ja, niet echt. Echt. Ook van erge dingen. Oké. Wat is het ergste leugen of grootste geheim wat je voor je moeder hebt? Van mijn moeder heb. Ja. Grootste geheim. Mijn moeder denkt ik ben heilige boy, maar ik ben een freaky motherfucker. Snap je? Dat is mijn grootste geheim, man. Ja, man. En de grootste leugen die je voor je ouders hebt gehad? Ja, gewoon dat ik al chickies ging wiepen en zo, man. Ik zeg je eerlijk, dat heb ik wel altijd geheim gehouden. Ja, man. Ik vind het een beetje ongemakkelijk, toch? Van, ja, man, maar ik geef chickies doggy style. Ik spring op zo. Kopro. Ja, man.
Maar nu weten ze dat al. Ja, nu weet ze het wel, ja. Nu ben ik ook wat ouder. Ja, man. Nee bro, thanks ja. Ik sta hiernaast. Gino. Hoe? Gino? Gino. Oké, is goed. Wat is het grootste leugen dat je dit jaar tegen iemand hebt verteld? Grootste leugen. Dat ik aan het werk was, terwijl ik niet aan het werk was. Wat was je aan het doen? Feesten. Tegen wie heb je gelogen dan? Goede vriendin van mij. Goeie vriendin. Waarom heb je gelogen? Wat? Waarom heb je gelogen? Waarom? Die feest was best wel spannend. Ja, oké. Ik ga ook kijken of je eerlijk bent, ja? Oké. Wat is het grootste geheim dat je je ex nooit hebt verteld? Je ex. Mijn ex heb verteld? Ja, een geheim dat je je ex nog nooit hebt verteld. Dat ze tot de dag van vandaag nog niet weet. Maar dan ga ik niet aan jou vertellen. Look at me. I look like I can't look. I don't care. Dat ga je niet vertellen, maar ze is toch je ex? Maakt toch niet meer uit? Mijn ex, maar dat ga ik ook niet aan jou vertellen, want het is best wel een groot geheim. Oké. Wat, dat ga ik niet doen. Heb je een kluis of zo? Hè? Dat is niet Wow, dat kan je wel zo stellen. Oké. Stel voor, je zit in een relatie. Mag je partner dan uitgaan? Ja, zeker weten. Ja, maakt niet uit waar. Maar niet uit waar. Ze gaat naar een Antilliaanse schuurfeest. Dat weet mij niet. Ze mag weggaan. Ze mag gewoon gaan? Ja toch? Sowieso. Mag ze ook dansen? Tuurlijk. Met anderen? Met anderen is weer een ander verhaal. Maar als ze maar naar de zin hebt, is goed. Stel voor, ze gaat twerken en dat soort dingen. Ze danst met niemand, maar ze loopt wel met haar kont te schudden. Ze mag twerken, ze mag kontjes schudden, ze mag alles doen wat ze wil. Niet met de handen dansen. Oké. Mag jij zomaar uitgaan van je vriendin? Ik weet bijna zeker van wel. Oké. Moet je je dan gedragen of mag je ook alles doen wat je wil? Ja, ik moet sowieso ook mij gedragen, sowieso. Dat hoort erbij. Stel voor je betrapt een vriend van jou die aan het vreemd gaan is. Wat? Een vriend van jou gaat vreemd. Ja? Wat doe je? Je ziet het. Wat doe je? Ja, wat moet ik dan aan doen? Ik weet niet. Ga Helemaal die niet. coach van, je hebt goede vrouw, Loma, laat dat ding. Ja, ik zeg het sowieso, maar ik ga niet tegen zijn vrouw zeggen. Oké. Stel maar, je bent met beide goed bevriend. Je bent ook met zijn vrouw ben je goed bevriend. Je kent hun beide even lang. Ja? Nou, dan ga ik nog niks zeggen, want ik ben bevriend met hem. Maar met haar ook? Ja, met haar ook, maar het is niet mijn taak om de ijs te breken. Oké. Dus je gaat gewoon met haar praten, terwijl je weet, je mattie gaat vreemd. Nee, dan kap ik het gelijk af. Ik blijf een goede mattie met hem, ik kap het gelijk af. Ze zou wel een beetje raar vinden, maar ja, dat is mijn taak niet, man, broer. Ik sta hier met? Gijs, man. Oké, man, je hebt nog jacka aan alles. Ja. Je bent net binnengekomen. Ja. Ik heb een paar vragen voor jou. Maar ik wil eerst weten, wat is het grootste leugen wat je dit jaar tegen iemand hebt verteld? Oh, dat... Je liegt niet. Je bent godskind. Ja, man. Ik lieg niet, man, broer. Nee? Ik ben gewoon straight. Ik zeg je straight, man, broer. Oké, we gaan kijken of je straight bent. We gaan kijken of je eerlijk bent, toch? Ja. Heb je exen? Of een ex? Ja, toch? Tuurlijk. Okay. Wat is het grootste geheim wat je haar nog steeds tot de dag van vandaag niet hebt verteld? Zo, dat ik haar leuk vind, man. Dat je haar leuk vindt? Maar is je ex? Ja, broer. Maar je hebt nooit gezegd van ik vind je leuk? Nee, maar zo gaan die dingen, man, broer. Maar hoe zijn jullie dan samen dan? Ja. Hoe waren jullie samengekomen dan? Het ziet er mooi uit. Ja, toch? Meer kan ik niet zeggen, man, broer. Oké. Andere vraag, man. Stel voor je betrapt. Je ziet een mattie van jou die gaat vreemd. Wat doe je? Niks. Je gaat hem niet coachen? Wat? Die mattie van mij is een vriendin. Ja, die vriendin coachen of hem zelf coachen. Hey, papa, je hebt goede vriendin, laat dat, man, of zo. Nee, man. Nee? Je laat hem gewoon zijn ding doen? Tuurlijk, broer. Oké. Leven, man, broer. Je bent ook goed met die vriendin. Je kent beide even lang. Dus uit dezelfde buurt zijn jullie opgegroeid. Hey, skip die bitch. Skip het. Nee. Kijk, je kent beide, maar die boy gaat vreemd. En je kent die vriendin van hem ook. Je zegt nu die vriendin gaat vreemd, toch? Nee, die man gewoon. Ah, nee, joh. Die Mattie gaat vreemd. Ik zeg niks, man, broer. Maar je bent ook goed met zijn vriendin.
Ik zeg niks. Je zegt niks? Nee, man. Gaat hem niet coachen? Mijn mattie is mijn mattie. Maar en die teammate is ook je mattie. Je kent hun twee even lang. Ja, jammer, man, broer. Steeds hou je je mond. Zijn gerecht, man, broer. Ja? Ja, man. Dus eigenlijk teammates moeten geen vrienden met jou zijn, want je kiest voor matties. Eigenlijk niet. Brocode. Eigenlijk brocode willen sowieso, broer. Ik sta hiernaast. Roos. Roos? Roos, ik heb een paar vragen voor je. Ten eerste, hoe eerlijk ben je? Hoop eerlijk. In het algemeen, hè? Hoop eerlijk. Je bent gewoon eerlijk. Mijn eerste vraag is, wat is het grootste leugen wat je dit jaar tot nu toe hebt verteld? Is to say... Moet ik eerlijk met je zijn? Ik vertel geen leugens. Je bent hoppie eerlijk. Ja, bro, ik vertel geen leugens, dus ik heb geen leugen. Cap. Nou, ik hoor je cap. Ik ben serieus. Cap. Nou, serio. Cap. Nou, serio. Cap. Nou, serio. Wat is het grootste leugen wat je Ik heb geen leugen verteld. Oké. Wat is het grootste leugen wat je aan je ex hebt verteld? Oei. Ja, dat ik thuis was en met Matties gewoon en zo was, toch? Wat zeg je? Dat ik thuis was en toen vervolgens met Matties was. Maar? En dat was het. Maar dat was niet zo. Nou, ik zei ik was thuis en toen ik was niet thuis. Oh, je was niet thuis. Je was met Matties. Nou, ja. Wat was je aan het doen dan? Chillen. Just chilling. Wat was je aan het doen? Just chilling. En toch bij winkel en een chai. Kijk, ik sta 2 minuten naast jou. Je zegt, je bent hoppie eerlijk. Je hebt al 2, 3 leugens. Nou, eentje. Wat was je aan het doen? Chillen. Hennessy chai roken. En daarna? Na kaas. Daarvoor? Naar huis. Dan gewoon chillen en dan naar huis. Na die Hennessy en die chaiba, voordat je naar huis gaat? Je kan gewoon matties hebben en toen niks doen, bong. Dat kan niet. Nou, jawel. Kan niet. Kan niet. Ik leg je dadelijk uit waarom. Waarom moet je liegen dan? Ik lieg niet. Je hebt gelogen dat je thuis was. Ik lieg niet. Je hebt gelogen dat je thuis was. Niet mijn ogen, ik lieg niet. Je hebt gelogen dat je thuis was. Die ex is een beetje toxic, dus ja, ik moest wel. Dat komt omdat je liegt. Nou, ik lieg niet. Ik had geen jongens op Snapchat nada, dus ja, ik moest wel. Oké. Ik heb nog een vraag voor je. Mag jouw partner alleen uitgaan? Ja? Why not? Ik weet niet. Als die, je weet dat die vertrouwd is, why not? Mag jij alleen uitgaan van je partner? Ja. Of moet je liegen? Of moet... Heb je een vriend? Waarom zit je zo aan me? Weet je dat ik dood ga of zo? Ik ben hier met? Ik ben hier met mijn zusjes en mijn girls. Ik? Met wie sta ik hier nu? Met mij? Nee. Wat is je naam? Arleze. Arleze, oké. Ben je eerlijk? Ja. Heb je ooit een leugen verteld dit jaar? Ja, heel veel. Ja, wat is de grootste leugen die je dit jaar hebt verteld? Iemand flesje. Met? Afspreken. Vertel dan. Nee man. Wat voor leugen was het? I don't want to go to the details, you know. Wie was diegene? Dat ga ik ook niet zeggen. Een boy, je had geen zin in hem. Kan een boy, kan een girl zijn. Die ben je vrijgesteld? Ja. Zie je? Dan moet je de winter alleen doorbrengen. Zeg maar, en mijn Goed, fles. nee, niet alleen, het is niet alleen ik, hè. Het is ik en mijn kind. Dus ik ben sowieso lekker warm. Dus... Ja, man. Oké, ik ga kijken of je ook eerlijk kan zijn, ja? Okay, tell me. Je ziet een vriendin van jou, ze gaat vreemd. Wat doe je? Wat doe ik? Gewoon haar aanspreken, man. Ja? Ja, man. Toch niet jouw probleem? Nee, dat niet. Maar ik ben wel een eerlijk persoon. En like, als jij een persoon hebt die like, true is, je gaat gewoon alles achterlaten om vreemd te gaan voor maar 20 minuutjes of 10 minuten. Dat is zonde van je tijd. Terwijl je iemand hebt die altijd je ondersteunt, bij je is, bla bla bla. Je zou haar gewoon coachen. Ik zou haar sowieso coachen. Ze luisteren nu naar jou. Ze zijn weer samen en nu zijn relaties verbroken. Kaaszaak. Bemoeid. Is de kaaszaak. Ik zou zeggen, ik heb je gezegd, je gaat op je mond vallen en then it's done. Oké. Ja man, straight to the point. Is goed. Andere vraag. Tell me. Heb je ex, hè? Ja. Wat is een geheim die je je ex nog nooit hebt verteld? Tot de dag van vandaag. Heb ik niet, man. Altijd eerlijk geweest met hem? Altijd, 100 man. Waarom is het uit dan? Omdat het gewoon niet meer ging. Ik was like ik ben altijd de persoon die altijd praat, dingen, oplossing zoekt. Je wil dat niet, ja, dan is het klaar. Stel je hebt een vriend, mag die uitgaan? Mijn vriend? Ja.
Je mag gewoon hier naar je... Je mag gewoon naar hier komen. Mag je ook naar een partybus? Alles. Schuurparty? Alles. Maar? Hij moet weten wat hij thuis heeft. Weet je wat ik altijd zeg? Je bent mijn eten aan het opwarmen. Want wanneer je thuis komt, ga ik het eten wat jij hebt opgewarmd opeten. Letterlijk opeten? En dan ga ik het eten. Letterlijk? Letterlijk, man. Ja, man. Eten. Am, am, am. Yes mensen, dat was het weer. Mijn naam is Dio. We gaan het weer lekker afsluiten. We hebben mensen wat een paar vragen gesteld. We weten nu hoe eerlijk mensen kunnen zijn. Ik wens jullie alvast een mooie, fijne jarenwisseling. En we zien jullie de volgende keer. Ciao! Wat is een boodschap wat je voor de mensen hebt voor 2023? Vooral de jeugd. Vooral de jeugd. De kleine kinderen, doe je best op school. Dat is mijn standaard boodschap. Voor de wat ouderen, doe wat je gelukkig maakt. Want uiteindelijk moet je blij zijn met jezelf. Man. Moet je je leven leuk vinden. Doe wat je gelukkig maakt. Love, man. Dat is mijn boodschap. En nu echt de laatste tijd wordt er veel mensen neergeschoten, gestoken en die dingen. Ja. Heb je een boodschap voor die guys van de street? Wees allemaal een beetje wat liever voor elkaar. Snap je? Ga maar niet meer dat is gangster luisteren. Snap je? Je moeder uit de hoed halen, dat is gangster. Kom on. Ja, dat is gangster. Ja? Wat is je boodschap voor 2023? Geef nooit op je dromen. En keep it going, man. Positiviteit. Kijk, altijd is wel downs. Van die downs ga je altijd weer naar boven. En voor jezelf? Voor mezelf. Ik heb nog 2 doelen. En die doelen ga ik gewoon bereiken, man. Dat is? Dat is... een vriend? Nee, dat niet. Dat hoeft niet per se. Maar gewoon algemeen, dat, kijk, net als bijvoorbeeld, nu heb ik mijn huisje gekregen, oké, dan. Volgende stap is met mijn kindje op vakantie gaan voor de eerste keer. Oké, boem, boem, boem. Snap je? Dus, en mijn bedrijf uitbreiden. Dat is wel mijn... Succes, succes. Thank you. Maar je hebt geen man in je leven. Zou je niet voor je kind een man in je leven willen? Dat hij een man in zijn leven heeft? Ja, dat wel. Maar ik wil eerst met mijn zoon dat even gewoon stabiliteit krijgen. Want we zijn echt door veel shit heen gegaan. Dus eerst gewoon alle stabiliteit. En misschien kan ik wel kijken. Maar als ik uitga, ga ik gewoon voor de gezelligheid. En that's it, man. Dat is goed, dankjewel. Dat was het. Ja, veel plezier. Ja? Wat is jouw boodschap voor mensen voor 2023? Broer, goed zijn voor andere mensen. Goed zijn voor andere mensen. En eerlijk zijn tegen andere mensen. Wat is jouw doel voor 2023? Keihard werken. Keihard wat? Keihard werken en pap verdienen, broer. Okay. Heel veel pap wil ik zien. Is goed, man. Veel plezier, ja? Thanks. Ja, ook, hè? Ja, rustig. Wat is jouw boodschap voor mensen voor het jaar 2023? Stay focused. Oké. Zorg dat je jezelf goed zet. Zorg dat je jezelf niet in de problemen werkt. Wat is jouw motivatie voor 2023? Of jouw doel? Wat wil je bereiken? Nou, ik wil sowieso over naar het 4e schooljaar. En ik zou tegen anderen zeggen van... ga niet teleurgesteld zijn om iets wat niet lukt. Ook al lukt het niet, ga gewoon vooral door. Stay focused. Ja, stay focused. En zorg dat je jezelf goed zet, weet je. Zorg dat je gewoon geen zorgen hoeft te maken om geld. Living your best life zolang als het kan. Het is bijna eind van het jaar. Wat zijn je doelen voor volgend jaar? Een huis, een vaste baan, gezondheid, blijven leven. Ik denk alleen dat. Hoeveel leugens ben je van plan volgend jaar te gaan vertellen? 3. 3 leugens. Hebben ze dat opgeschreven? Nee. Dat is goed, dankjewel, ja. Heb je een boodschap voor mensen voor 2023? Help jezelf, man. Help jezelf? Ja. En? Voor jezelf? Wat is jouw doel? Of een boodschap voor jezelf volgend jaar? Fuck iedereen. Dat is goed, man. Relax. Wat is een boodschap wat je aan de mensen wilt geven voor 2023? Just living your best life, people. Wat zei je? Living your best life, or not? Beste boodschap. Toch? Dankjewel, ja. Wat is jouw boodschap voor mensen voor het jaar 2023? Leven en laat leven. Altijd gewoon. Mind your business, doe je ding en maakt niet uit wat de rest doet. Luister niet naar meningen van anderen. Leven gaat altijd door, alleen. Dus ja.
Wat zijn jouw doelen? Mijn doelen is Voor volgend jaar. eigen auto halen. Ik heb net mijn rijbewijs gehaald. Dus, Gefeliciteerd. dankjewel. Eigen auto halen, denk ik. Oké, dat is goed. Prima, dat was het. Geniet ervan. Dankjewel, fijne avond.